weten ze niet meer. Nooit gedaan. Die was bij Dat was bij de boot. Ja. Wat een prins. Goedemorgen allemaal. En dan ook natuurlijk een welkom voor prinses Evie en minister Eva. Goed, andersom maar weer. Dat heb ik me wel vergeten, sorry. Maar ze zijn ook hier. Sorry. Een warm welkom voor de oud-prinsen en ministers. Een warm welkom aan de oude wiever. En een warm welkom aan onze eigen chutterie. Leef vastenavondsru. Er is weer zoiets. Rood, geel en groen. Dat zijn de kleuren van vastenavond. Code geel is uitgeroepen voor de bonte storm bij de grote optocht. Code groen, omdat prinses Eva, minister Evie en Bianca Mommers Paul houden. En code rood, omdat de toekomst van onze Valkenbergse vastenavond op het spel staat. Leef vastenavondslu, let op uw zaak. De stormbal is gehesen. Alle seinen die staan op rood. De dames van de jeugdcarnaval hebben de handdoek in de ring gesmeten. Dan denkste dat de Mirlotofielen in paniek raken van de ondergang te redden. Vergeet het maar. President Joop was gelijk de pianist van de Titanic. Terwijl het schip van de vastenavond op de klippen liep, speelde het door alsof er niks aan de hand was. Ja, de Mirlotofielen raken pas in paniek als het bier op is. En eerlijk is eerlijk, als je op zwart zout zit, heb je eigenlijk ook niks te bakken. Ze presteren het om zonder blikken of blozen Eva en Evie af te willen zetten. Joep toch, al schön gaat ze toch niet weg, voordat ze nu hups. Maar ja, dat zet bij die ook geen zoden aan de dijk. We hebben dit jaar toch een jonge prins en een vrijgezel die even goed nog als jeugdprins kan doorgaan. 2 in 1. En volgens Joep heeft Jordi zelfs nog last van jeugdbuisjes. Dus wat wil ze? August Birgit vindt dat het geen zaak is van de Mirlotofielen. Dat is een zorg van de jeugdcarnaval. Dat geeft ons ga niks aan. Wij zijn groot en zij zijn klein, aldus Birgit. Geschrokken door al die commotie installeerde Joep meteen 4 jonge spruiten als lid van de Raad van 11. 2 daarvan afkomstig van de Lutherkluppertjes. Je weet wel, de kroonkamer van de Mirlotofielen. Ja, Joep, ze die kroonkamers nemen hups. Dan heb ze zich nog straks met op een bepaalde manier gewoon. Joep Kalicic zou net als Biroda meteen het ganse elftal vervangen hebben. Leef vastenavondsvriend, toegegeven. Ons oud-prinsen die waren waar van slaaf. Met dat hou een gans ander rij. Het vorig jaar lieten ze zich al de keers van het brood eten door de Chinse oud-prinsen. Die waren toen al bij de prinsenzitting niet van de bühne af te slaan. Ook niet wie Joep maar een toegabe bleef roepen. Als vaste tabak kregen ons oud-prinsen niet de waardering van ze die ze verdienden. Dat schoot hun in het verkeerde keelgat.
Zeker wie dezelfde jeepschap uit Sjen op Geul het presteerde om dit jaar de slagerverkiezingen van de Meerlenterfile te winnen. Dat wordt toch een brug te wiet. De oud-prinsen trokken zich aan hun eigen haren uit het moeras en studeerden ook een liedje in. Samen met Guido, je weet wel, die van de Sjen-taler. Je hoort het goed, van de Sjen-taler. Wie holsten het toch in de bulles? Dat is toch bij de duivel te big gewoon. En zo wordt het ook. Wie ze eindelijk bij de prinsenzetting de buun wouden bestormen, het holy moment, kregen ze de rode kaart. Ze houden vergeten zich aan te melden. Ja, het verstand komt met de jaren. Met geheugen maakt dan plaats voor de bloren. En dan zetten ze de rest van de oven op. Dat gold niet voor aanvoerder René. René, die vloog, is door een horzel gestoken en ene week door naar Sjen. Om te kijken of ze hun concurrentie niet op eigen terrein moesten terugpakken. Maar die waterratten bleken door lang door het geulwater te zijn gewassen. Wist je overigens, eens kijken of je bij de les zit, waarom de Sjense oud-prinsen zo populair zijn bij de Meerlenterfile? Je hebt de keuze voor 2 alternatieven. Eén van de 2. Ze kennen of goed zingen, of ze garanderen een goede omzet. Uw antwoord kunt je twitteren naar www.demeerlenterfile.zwartzout.help. Nee, lief vastenavondsvriend, geef mich dan maar die oude wiever. Onder het motto van Elsno Marij hebben ze zich verveers. En ze zijn nu fris en fruitig als nooit tevoren. Die zijn er gans klaar voor om de kar van de kindercarnaval te gaan trekken. En ze hebben gans get in hun mars. Ik zie dat je daar nog aan twijfelt, maar ik niet meer. Kijk maar, ze presteren het zelfs om Jan Canari vrolijk aan het vlierenfluiten te krijgen. Ze hebben hem geen zwartzout, maar zangzout gevoerd. En dat heeft gewerkt. Morgen genoeg uw aandacht voor Jan Canari met een sprankelende ouwiever. Niet voor niks, een van de 2 winnaars van de publieksprijs bij de slagerverkiezingen. Jan, aan dich met de ouwiever de buur. Let's go! Geef hem een geweldige applaus. Kom eens aan de gang, kom eens in de hek, de vieren vaste lopen. Laat ik doen, maar gewoon in het diep gestoon, en neem het steen op zet. In ons Mendelsland is het aan de hand, de vieren vaste lopen. Je houdt liever gewoon van superdag, je kan maar niet weer met. Ik zing mijn liedjes overal, ik woon het heel op, ik word nog bestuurlijk. Maar dit jaar zing ik heerlijk, op 2 vliegwijzerij, door het wordt de wereld zonder vuurlijk. Kom eens aan de gang, kom eens in de hang, de dieren vaste lopen. Laat ik doen, maar gewoon in het lied die schoon, en neem een steen op zet. In ons Mendelsland is het aan de hand, de dieren vastgelopen. Je houdt liever gewoon van superdag, je kan naar iedereen weer met.
En als Jan niet toch staat, dan hebben we allemaal de mond vol van de ouwiever die zich verjongd hebben naar de meisjes van Oost-Heuveland. En op waarde van Jan aan Oost ouwiever en de rest. De schoenste meisjes komen uit het Heuveland. Het schoenste land van ons Heuveland. De schoenste meisjes vinden ze in het Heuveland. Ja, gewoon allemaal zo. Woon ze dan op kunst, woon ze dan op kees, al die volu's en klassen door. Het niemand niet van binnen, hij moest er gewoon beginnen, zo met schoentjes toe aan staan. De schoense meisjes komen op het Heuveland, dat is bewezen door moeder de natuur. Op die kleuterschool als kinders in de dal, die kennen mij wel de koren, al die meisjes in de klas doen bovenal. Ik hou niemand verloren. Kom later jullie weer, jong weer kan hier. Maar ik hou niet van dat schoen. Ik ben het niet vergeten, we liggen ons toen met en niet aan joeken van dat stuk van deze schoen. Ik hoor meestal niet, die jonge koning, schoense meisjes komen op het Heuveland. Het schoense land van alles in ons land, de schoense meisjes vindt ze in het Heuveland. Dat wordt allemaal zo. Woon ze dan op kunst, woon ze dan op geest, al die volu's en klassen door. Hun wereld niet van binnen, hij moest zich al beginnen, zo met schoentjes toe was door. De schoense meisjes komen op het Heuveland, dat is bewezen door moeder de natuur. Wie ik vliegen, wat hou ik komend vast? Neem ik ons vast uit je leven. Al die meisjes in de dag hou ik af. Daar bleef ik niet aan het leven. Ik kom maar naar hier, zocht naar de levenschap. En dat kom ik maar niet met. Ik spreek alles aan, alles aan. En één ding ben ik nu zeker van. Kom meestal gauw op en het een vier is op. De schoense meisjes komen op het Heuveland. Het schoense land van ons Heuveland. De schoense meisjes vindt ze in het Heuveland. Dat wordt allemaal zo. Woon ze dan op kunst, woon ze dan op geest, al die volu's en klassen door. En ik wil niet van binnen, hij moest er wel beginnen, zo dat schoentjes toe was door. De schoense meisjes komen uit het Heuveland, dat is bewezen door moeder de natuur. De schoense meisjes komen uit het Heuveland, dat is bewezen door moeder de natuur. De schoense meisjes komen uit het Heuveland, dat is bewezen door moeder de natuur. Dankjewel Jan, de hebt de stemming hier gelijk ingebracht. En is verdienen het houden. Ganz Limburg heeft de mond vol van de kerkruidse meisjes. Maar Oostmeisjes, daar staat niks, daar kan niks tegenop. Die meisjes van het Heuveland, leefvastenavondsprong, die maken het verschil. Dat zijn de bloemkes waar de piekes op afkomen. Zij zorgen voor nu leven in de boererie. Daar ben ik richtig groot op president Job. Dat hij over zijn eigen schaduw is heen gestapt, had je nooit gedacht. En de meisjes heeft opgeroepen te solliciteren een prinsescarnaval te weren. Toegegeven, het kwam niet recht uit zijn hart. Dat hadden we afgekeken van de gilde van de Blauw Schuut. Die hadden dat al eerder aangedurfd.
Daar hadden toen liefst 8 heerlijke meisjes met kloppend hart zich gesolliciteerd en zich aangemeld. Maar ze worden in volgorde van binnenkomst afgescheept. Alleen die meisjes die in het postzegel houden ingesloten, kregen hiervan bericht. De rest wacht nog. Wie op dat hoort, trok ook hij de stoute schoen aan. Maar tot op de dag van vandaag nog geen sollicitatie in de bus. Oes Valkenbergse meisjes, joh, die zijn niet op een kupje gevallen. Ze passen ervoor om als excuus truus van de middelen te vielen door het leven te gaan, ook al het weer tot de box aan. Ja, leeflu, geer heb gelijk. Heb ik het gezegd? Die vriend leert je pas kennen als het zich echt slecht gaat. Als zich donkere wolken boven dich samenpakken, als er niks meer te kakken hebt. Dat geldt ook voor onze Valkenbergse vastenavond. Dan kunt ze die vriend op de vingers van 1 hand tellen. Die verdwenen het in het zonnetje te weer gezet en te weer onderscheiden met de grootste carnavalsonderscheiding die de gemeente heeft. Dat is namelijk held van de Valkenbergse vastenavond. Morgen als eerste held naar voren roepen, Oostdansmarietje Kelly. Kelly, kom hier. Kelly. Ja, ik ga het bijna zelf moeten doen. Jarenlang al sloos dichtig uit en naar de piepen van de prinsen te dansen. Altijd en overal staat zich klaar als een beroep op te doen. Maar beseffen die manslui wel wat zich daar voor over moest hebben. Die hebben alleen het schoen op hun lippen staan als ze een ene naar het andere glas bier in de hang hebben. Dat is bij die ganz anders. Ik heb die teleurstelling op die gezicht mogen aflezen. Al 2 jaar achtereen heb zich erop gevraagd om de net uitgeroepen prins met een dans te kunnen verteren. Maar de vloer bleek op het moment supreme door de oud-prinsen te zijn begaaid met allerlei lijm en troep. Dat blieven plekken en een schuiver maken is voor hun geen probleem, dat zijn ze gewend. Maar voor die is het een levensgroot probleem. Kelly, die blies altijd goed gemutst. Die zet nooit zijn bokkenpruik op. Die doet lees dich niet door het veld slaan, zelfs niet door een meniscus. Doe wacht niet als toeschouwer af op wat de toekomst wel of niet zal brengen. Dich, en dat is een geweldig voorbeeld, heb je de opvolgster al aangewezen. Moest ik voorstellen, zij had een ganse carrière voor de boek en zij heeft hem nooit aangewezen. En ervoor gezorgd dat ze zich al warm kan dansen. Kijk hier, kijk hier. Wij kunt hier nog nee tegen zeggen, dan is het toch hartstikke gepredestineerd om dat te doen. Dus zorgt ervoor dat in de opvolger zich al warm kan dansen. Haar naam is Sophie. Het symbool van de vrouwelijke wijsheid. Bij de geboorteborrel heb de ouders, oud-prins Luc, een brullentere let Lisette, verrast met een mini Tansmarietje tekstje. Kijk, dat is wat we nodig hebben. Dat is klasse. Mag ik dich namens ons college, we hebben het eens overhouden te vergaderen, we dat zo van zaten spreken, onderscheiden als held van de Valkenbergse vastenavond. Is dat klein Sophie ook hier? Nee, Sofietje niet hier? Gaat er over de nood? Ja. Zou het lukken? Welkom veel, sorry. Mag ik nog aandacht
voor Niels en Julien. Met Jan Canari en de Oliver, winnaar van de publieksprijs. Ja, nadat de jury 20 keer opnieuw geteld had. Oh, wacht. Dat maakt voor dadelijk wel. Is Lisette, laat de kleine nog even kijken. Ga die even terug. En dan hier voor dat ding. Dat is wel leuk, want dat is geschiedenis, hè? En de foto, ja, hè? Waar is de kleine? Ja, Lisette, kom maar even. En dat is die ding. Kijk even nu eens voor allemaal door een voorbeeld dat nummer. Dan hebben we veel te veel jeugd, dan moeten we nog gaan selecteren. Kom op, let's go. We worden hartstikke bedankt. We worden ook bij Niels en Julien dat die zich ook hebben aangedeend. En ze geven toe met hun liedje dat de Nederland te vielen en een bok geschoten hebben. Morgen weer aandacht voor Bokkengroet met hun slager, Veer Zint en Blieven Bokken. Bluk Bokken. Ja, ik denk het. Goedemorgen. Wie hooggoedzundering hier voor de prins en zijn minister en de ganse raad en iedereen hier bezig. Dat wordt eindelijk keer in dit pakje zo. Ja, ik vind het maar niks. Maar goed, ja, Die zouden dat toch maar zingen. loop er nog maar door dan. Schoppen dadelijk weer af. Laat gaan. Hey! De bokken, de bokken zijn ja, de bokken, hebben hun bagaas, hebben alles gegeven, zien ons in het bloed, we zingen de bokken, ja, de bokken zijn ganz goed. Veel rijden op de fiasje, dat modus spuit de licht. Het is bij ons gegangen, wie is het gewerkt? Als kleine ik kan rijden, met een nieuwe hoofd. Kan al niet de bokken, dat is dan spitse gold. Weer zijn de echte bokken, weer bokken ons gedaan. En ja, weer echte bokken, hebben we gaas. Hebben we alles gegeven, zien ons in het bloed. Weer zijn de echte bokken, ja. Ja, weet je wat er gebeurt, dan weet ik als je neemt. Wil je toch niet gebeuren, dan doe je tenminste alles nu. Misschien waar een prinsesje met een zwak figuur. Zij moet niet langeren, of is het nog gebeurd. Weer zijn die echte bokken, weer bokken ons gedaan. Ja, weer echte bokken, geven maar gaas. Zie ons in het bloed, we zijn je echte bokken, ja, weer bokken. Weer bokken zijn ganz goed. Zijn je echte bokken, weer bokken zijn af. Ja, weer echte bokken, geven nummer gas. Dan moet ik alles geven, we zien ons in het bloed. We zijn je echte bokken, weer bokken, weer bokken. Weer bokken zijn ganz goed. We zijn de echte bokken, weer bokken ons gedaan. Hey joh, de echte bokken, geven hem gas. Hebben we alles gegeven, zien ons in het bloed. We zijn de echte bokken, joh, weer bokken. Weer bokken zijn ganz goed. Ja, la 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 la, ja joh, weer bokken zijn ganz goed. Hey!
Fantastisch. En ook dank dat je weer naar de andere hier zit. Maar even, wat je tot nu toe gezien hebt, wie schoon dat nog allemaal is geweest, heb ik geweldig gekregen, maar het zag allemaal in het niet bij het volgende nummer. Eigenlijk zouden we de gordijnen toe moeten doen. Die mogen opnemers filmen. Nemers gaat op YouTube zetten. Je zult het ene kabit maken dan nog nooit meer, want onze wethouders geven zich bloot. Ze geven zich bloot. Of de ene heeft liever best is het anders. Maar goed, dit zijn de enige groep die live zingen. En ze hebben zich voorgenomen om als troubadours van de vastenavond het volgend jaar te gaan meedoen aan de slagerverkiezing. En ze denken dat ze hoge ogen kunnen gooien. Want ze kunnen ervoor zorgen, leeflu, dat de militaire minder zorg hebben. En niet langer meer op zwart zout hoeven te zitten. Dan heb je ook de Chinse oudprinsen niet langer meer nodig. Ze laten hun beslissing afhangen van het applaus dat ze van u krijgen. Dus de applausmeter zal keurig in de gaten weer gehouden. Ze hebben 2 slagers keurig op de... Kijk, dat is nog een typisch het college. Voordat ze gaan doen, krabbelen ze al terug. Maar gewoon, daar moet je mee doen. Wat is het? Lopper, geef geen bloed, lopper gewoon, begin maar. Dit is de bekende puinhoop. Hallo? Ik kan metzingen, maar dat heeft iedereen gedaan. Ze zijn niet tekst vast, dus ze draaien zich niet terug doen. Dus tekst staat op de beamer. Hallo bekendje, het is hoogste tijd. Wil ik het zingen, wil ik het niet. We zijn het college, we staan altijd klaar. En wat we vertellen is altijd echt waar. We zijn het college, we staan altijd klaar. En wat we is altijd echt waar. Soms schijnen hem steen. En grote problemen die maken veel klein. Zo mag geen berg en wal aan een hagel nu vuil. Tenminste dat hebben ze zelf verteld. Hier in het college. Weer school altijd klaar. En wat veel ik vertellen is altijd echt waar. En veel gasten hun veren idee. Want een toerist moet soms naar de wc. Zoals de verenplicht voor zorg het zo gewoon. Zodat geen mens in de kou hoeft te schoon. Veel in het college. Veel schoon altijd klaar. En wat veel vertellen is altijd echt waar. Ons oude parkeerders, loslopende heun. Die hebben het boas als hun beste vriend. Dus pak gauw een keertje op een stukje karton. Dan krijg je geen boete en ook geen bon. Wir sind het college. Wir staan altijd klaar. En wat veel ik vertellen is altijd echt waar. Prins en minister, de baas van de stad. Zo'n koppel wie zie je veel nog nooit gehad. Door een vaste loon verstoor je nu hier. Door hun hebben we eigenlijk al 3 dagen vrij.
voor het eerste college met muzikale kwaliteiten. Als je erom twijfelt, ligt dat aan uw oren. Ja, nee, maar wacht even. De handtekeningensessie is om 11:15 daar bij het bureau. Leeflu, de tweede onderscheiding, held van de Valkenbergse Vastenavond, die gaat naar de oud-prinsen. René, mag ik tegen naar voren op? Nou, de check met de Shinse oud-prinsen, het is er nu nog aan te zien, zit je niet bij de pakken gaan neerzitten. Nee, je hebt er rug recht en het doorgaan van onze kingeroptocht veiliggesteld. Je doet dat niet voor zichzelf, wel voor de Valkenbergers. Al beweren boze tongen dat het zwarte zout van de Middelterfielen ook u in de arm van de commercie drijft. Met die zwart kiekers, die steken zelf nooit in de bokkenpoort uit, dus daar houden we ons absoluut niet aan op. Deze onderscheiding verdient Geert dubbel en dweers. Kijk naar de nieuwe opzet, ook van het Prinsenbal. Geen kale kak, dat is in een eigen woord voor de rest van Limburg, maar pure gezelligheid voor ons eigen lui, die Grand Café. Vonken, gezellig ondereen, dat is vastenavond. Samen gaan hebben, samen gaan beleven en weten wat is brengt of wat is samen big. Mag ik tegen? Als vuurman van de oud-prinsen René onderscheiden met de hoogste orde van onze collega. Ja, finish ready? En dan hebben we nog 2 onderscheidingen, dus dan kun je aftellen. Dan wordt het nog spannend. Je kunt nog altijd allemaal aan de beurt komen. Eén onderscheiding is voor een mevrouw die eigenlijk de reddingsboei is, zich het opgeworpen als reddingsboei voor onze jeugdcarnaval. En dat is Bianca Zinke-Bommers. Bianca! Ja, Bianca, dus het is nog gans alleen voor. Maar kijk nou eens naar al die lui. Die laten zich toch gans niet alleen staan. Potverdorie. Een vrouw die daar staat en zegt: ik accepteer niet dat er geen toekomst is voor de vastenavond. Dat onze jeugd gewoon moet spel staan. Kijk, dat zijn Lino's hart. Dat spreekt ons college aan. En dan mensen van deze van harte die onderscheid. Ja, en dan leeft u de laatste naam voor de stadssleutel gewoon overhandigen. Hoop ik nu natuurlijk de hoogste in rang naar voren. Dat is president Joep. Joep, op het schavot. Je denkt dat hij nooit zijn slapen toe kunt. Veel met. Je denkt dat er nooit druimt. Dat valt tegen. Het druimt maar eens. En waar van die ruimte boven de Grendelpoort. Dat het college die ter beschikking stelt als schelmentoren voor de Middelterfielen. Met het ontbijt hebben we het donderdag afvriedig weer om ons oren gekregen. Doe blies dan maar over aan de gang. Maar als college geven we ons niet zomaar gewonnen. Geer hup alle Pantheon. Het grootste en schoonste unieke onderkomen van welke vastenavondse carnavalsvereniging ook. Waar iedereen in Limburg jaloers op is. Joep, met oes vult pas de kannen op het moment dat de eerste Valkenbergse prinses de scepter zweet. En Joep, dan moest er niet met Birgit op de proppen komen, want die heeft de box aan. Kom op.
zindigen een por in de rug te geven. Dat ze eindelijk ruggengraat hebben. Dat ze hem de man zin lees blikken. Hem eindelijk in de stad te gaan. Roepen veer de genoeg ontmoet. Op voorhand. Omdat we overtuigd zijn dat ze het klaar krijgt. Dat ze het klaar speelt. Tot help van onze Valkenbergse vastenavond. Alle vrouwen knuffelen, omhelzen. Is helemaal een... En hij knikte minzaam ja. Zo heerde de president dan ook. Leef nu genoeg gekant. De vastenavondstorm breekt los. Tijd om de sleutel te verhandigen. En op de eerste plaats aan prins Jordi en minister John. Kijk ze daar staan. Ze sprankelen, ze stralen het dood. Ik heb gisteren ook in de vastenavond gemist. Ik vond het een fantastische happening. Diegenen die er niet waren, hebben echt het gemist. Vind ik. Echt. Ik heb er gisteravond ook op andere plekken over gekald. En ik kreeg het allebei op een fantastische manier. Je ziet hoe het goede hout gesneden. Die is bekend als om de nu rond te leiden in de gemeentegrond. Die is als vuur, samen gaat als vuur in de gemeentegrond. De werkzorg in de keuken, die weet wie het carnaval gevuld, kinds prepareren en oester in kindsgrond delen. Geef die twee nu een fantastisch applaus. Ik heb altijd met een zwaar gemoed de sleutel overhandigd. Ik denk, zal dat wel goed zijn? Maar als ik naar de weersverwachting kijk en ik kijk naar mijn knie, ben ik blij dat je ja zegt, de sleutel overpakt. Dan voel ik me gerust de komende carnavalsdagen. Geef ze een geweldig applaus. Prins Jordi en minister John. Kom hier. Ik ga eigenlijk groot dus onderbleven stil, wat heb je nu lengtes gezien van die twee? En dan te weten dat de prins nog een kruisshirt kreeg, want de paard denkt dat er het langste bleef, maar het trekt uiteindelijk aan het kortste eind. Dat heb ik 4 keer gemerkt. En natuurlijk onze 2 jeugdmensen, onze prinses of prins Eva en minister Evi. Hier komt vanaf aan terecht in het Guinness Book of Records. Want er is geen prins en minister in de Valkenberg, niet in Limburg, niet in Nederland, niet in Europa, niet voor de ganse wereld. Die kunnen zeggen dat ze 2 jaar achtereen prins en minister hebben mogen zijn en de jeugd hebben mogen vuurgaan in het mooiste vuur dat we met z'n allen hebben. Dat is het vastenavondsvuur. En laten we vooral niet vergeten dat vuur op onze jeugd over te dragen. Want dat is onze toekomst, dat is onze Limburgse identiteit en dat is wat we ook zo groot zijn in Valkenberg en in Limburg te mogen wonen. En dat is wat is onderscheidt van de ganse rest van de ganse wereld. Mag ik u naar voren roepen en u gaat nu de sleutel ophandigen voor bewezen diensten. Zo leeft nu versen verdwijnen van de buur. Aan u, de scepters, aan u de komende dag een Valkenberg en de Geul voor te gaan in het feest der feesten. Hartstikke gezien. Burgemeester, blijf nog even bij me staan. Moet ik de ketting afnemen? Heb 3 dagen vrij. Ja, inleveren voor die anderen.
zal het maar niet omdoen, hè. Burgemeester Opperbok, bedankt voor die schoon woord. Er komt dadelijk nog maar een reactie op, ben ik van overtuigd. Maar uiteraard geven we nu natuurlijk het woord aan de regeerder van Valkenberg. 3 dagen lang het woord zeggen hoe ze stadprins Jordi de Eerste. Ja, dankjewel Joep. En over die jeugdpuitjes hebben we straks nog wel even gesproken. Leef wat Slovenspring, uiteraard in een hele gooie zondagmorgen. Ik hoop dat je gisteren op overleef. Ik in ieder geval wel. Ik zie nu echt zo kijken van, ik geloof nog eens helemaal niks van. Maar morgen Stefan vragen of pap, ik weet niet of het al zoiets is, om mij een sleuteloverdracht te overhandigen. Leef van Slovenspring, nogmaals een hele goede morgen en natuurlijk van harte welkom hier bij de sleuteloverdracht op het gemeentehuis, ook namens minister Zon. We zijn allebei ontzettend groot dat Ferry voor u mogen staan als principaal. Weet ze nog pap, toen Piet tegen belde of Stig, prins van Valkenberg moest beuren. En er was vereerd dat hij dat vroeg. Maar ik zei ze meteen, die muts past me niet. Het wordt het voor mij, zei ze. En kijk eens hier nu staan als vader en zoon. Is toch super of niet dan? Maar ik nu heb ik met haar. Die realiseerde zich ook dat nu de rollen omgedraaid zijn. Ik heb het nu voor het zeggen en er moest nu 5 weken naar mee gaan luisteren. Dus pap, ik zou zeggen, ik ben nu aan het woord. Zip it, sit back and relax. Leef van Slovenspring. Vastelovend vieren ze uiteraard altijd samen. En dat is precies wat we willen. Samen met u allemaal carnaval vieren. Even alleen maar genieten en alle zorg helemaal vergeten. En dat hebben we de afgelopen weken ook al gedaan. We hebben al heel erg schoon momenten metgemaakt. En iedereen die daar aan zijn steentje heeft bijgedragen. En dan heb ik het natuurlijk over u allemaal. Dankjewel daarvoor. Altijd leuk, een applaus. Maar overigens was het niet zo vanzelfsprekend dat ik hier moest staan. Het was gisteravond nogal laat, of ja eigenlijk vroeg in de morgen geworden, na het inblazen. Ik word te moe om de kans naar de Heerkenbeek te lopen. Of zoals dat vaker zeg, ik word te moe om mijn ogen toe te doen. Ik bedacht me geen moment en ik ging lekker slapen onder de nu gehuld wordt. Ik denk maar toch eens even kijken of dat gaat is. Maar geloof me, midden in de nacht een hoop kabaal. Onze Opperbok kwam eraan. En in de lol wat hij. Hij zag mij. Luister eens even staatsprins. Ik kwam juist in het centrum een oude kameraad tegen, dat ik al zeker 40 jaar niet meer gezien. Ik zeg al ja, Opperbok, ik zal hem nog sterker vertellen. Ik heb juist eens tegen dat ik nog nooit gezien. Maar daarna toch in een lichte vorm van paniek bij de burger. Hij zocht nog een slaapplaats. Maar niet zomaar een plaats. Het moest een hotel zijn met minimaal 5 sterren. Ik zag, je bedoelt zeker Croix de Bourgogne, maar dat is er nog niet, dus draai maar lekker weer. Maar, afgelopen 26 januari heeft er in Hotel Bottenweg een informatieoven plaatsgevonden over de nieuwe boekplannen van dit hotel. Initiatief nummer 2 Rocks is gans van boven de rivieren naar Oes-Valkenberg gekomen om deze te verzorgen. Om vervolgens met de mededeling te komen dat het nog onduidelijk is of er überhaupt wel parkeerplaatsjes voor de gasten van het hotel zullen komen. Dat zou toch wel een behoorlijke domper zijn. Want parkeren en Valkenberg, die twee woorden gewoon eigenlijk net zo goed samen als water en vuur. En even tussendoor, parkeerplaatsen zijn net als vrouw Lu. De beste zijn altijd al bezat. Dankjewel. Maar goed, misschien dat we dan toch de nieuwe kerk moeten gaan slopen. En vervolgens op die plek extra parkeerplaatsje aan te leggen. Want ook de kwestie nieuwe kerk is nog steeds een groot vraagteken. Dankjewel. Ik kreeg even waarom ja. Maar goed, het hotel is er nog niet. Maar het nieuwe woonwinkelcentrum begint wel al een goede vorm aan te nemen. Het woonwinkelcentrum moet zijn eigen burger een woning zal betrekken. Eigenlijk kei van een hoes. Wanneer er ook gaat wonen, dat is nog maar de vraag. Misschien wordt het wel gewoon zijn boeteverblijf. Maar dan wil ik jij eigenlijk als een even kind de burger die mij naar voren halen. Met de buitenmars mag ook, maar hoeft niet.
voor de keer hebben pap en ik al kennis mogen maken met de burgemeester hemzelf en zijn echtgenoten. Bij deze willen we hun ook hartelijk bedanken voor de warme ontvangst. De champagne was erg lekker en ook de beer heeft toch wel heel goed gesmaakt. Gelukkig niet te goed, anders waren we waarschijnlijk het eerste prinsenpaar ooit geweest dat de Beukhof voor goed gerold in plaats van goed gelopen. Maar ja, van de andere kant, het moet ook een keer kennen. Want alcoholvrij beer of alcoholvrije champagne wordt ook geen optie geweest natuurlijk. Dat is eigenlijk hetzelfde als in de BH en de Wesley. Het beste is roet. Maar, moet ik ook nog even bij zeggen, niet alleen de drank wordt goed verzorgd, ook de koffie met het gebak. Als ik goed mag geloven, wordt het zelfs nog beter verzorgd dan afgelopen jaren. Hij is de burgemeester dan misschien toch stiekem de verwachting een prinses te mogen verwelkomen. Helaas, de wens is nog helemaal niet goed gekomen. Maar burger, verhopen dat Gerard ook een beetje gezellig vond met ons. Zo ja, willen we Gerard nog wel eens een keer bij u op de koffie komen. Moet ik trouwens wel even bij zeggen en bij vermelden dus dat mijn pap liever thee drinkt dan koffie. En daarom wil ik eigenlijk de volgende vraag stellen. Wat is nu volgens u het verschil tussen een theezakje en een tampon? Weet je dat? Geen idee. Geen enkel idee. Pap zorgt ook voor de koffie gewoon als ik dit. Wow. Dus bij deze aan. Oh, het is binnen de lijntjes, Paul, maar binnen. Gelukkig maar. Maar, leef als een overstroming, laat ik het nu eens over die machten over die 3 dagen. Hè. Wat kan er nu in de 3 dagen allemaal veranderen? Het strooibeleid. Afgelopen dagen heeft het geregend dat het Gido, maar dat was in januari anders. Het sneeuwde ineens. En wat bleek? De weg naar onze president Joep wist de zoutwagen maar liefst 3 keer te vingen. En de prinselijke Barbarostraat, ga niet. De Keersmaat Award 2015. Afgelopen jaar wordt ons stadje uitgeroepen tot Keerstad van Europa. Fantastisch toch, of niet? Een dag later echter kondigde de fluwelen God aan in 2016 niet meer open te gaan. Dat kan natuurlijk niet laten gebeuren. De prachtige ruïne, volgens ingewijde bronnen, moet die afgebouwd worden. Waarom? Het is mij eigenlijk een groot raadsel. Of is het zo dat onze opperbokte ruïne vanaf zijn nieuwe woning wil ik in zin? Had je dan misschien niet beter gewoon het penthouse kunnen kopen, boven de bovenste verdieping? Maar misschien wordt het toch gaat te woord gegrepen, letterlijk en figuurlijk. Het kunstgras bij de voetbalvereniging Waldemenberg. Eindelijk, het is er toch van gekomen ook. Als we dat altijd voor het zeggen hebben, wordt het wel een lange tijd geleden gerealiseerd geworden. Want het is ook zo belangrijk natuurlijk dat firmen dus alle blijven sporten en zeker ook de jeugd. Of is het zo dat onze burger het met opzet heeft tegengehouden? Misschien rekent het er wel op dat er het kunstgras overblijft, omdat ze nu balkon kunnen bekleien. Als een nieuwe woning in het winkelcentrum klaar is, bij deze geef ik als lid van voetbalvereniging Walram groen licht. Dan de Polvermolen. De lekkere geldkraam van Valkenberg aan de Geul. Wat gaan we daar nu mee doen? Ik heb eigenlijk geen flauw idee. Wat zal we doen? Een grote discotheek. Een mega hanenbar. Een grote McDonald's. Weet Gerrit, ik zou het niet weten, maar dat zijn we dan wel. Maar ik heb wel nog een ander voorstel. Misschien dat we daar een keer de zoetkoel naar Valkenberg kunnen halen in plaats van de Venlo. En door een heel groot feest kunnen boeren als de burger 70 jaar wordt. En dat heeft eigenlijk wel mijn voorkeur, moet ik zeggen. Zo, ik denk dat ik toch wel het belangrijke punt al heb gehad ondertussen. Pap, wil je misschien nog gaan toevoegen? Of, Ik denk dat ze maar goed gedaan hebben, Sil. Ik denk, het is netjes binnen de lijntjes gebleven. Soms een beetje eroverheen. Maar ook wel. Ja, ik zou het niet beter kunnen verwoorden, Jordi. Ja, goed. Want hier gaan we even kijken, dan gans van dichte direct squeeze. Ja, nou goed. Ik blijf nogmaals bij de keuze. Inderdaad, het is Prins Bis geworden. Ik schik mich toch wel in de rol. Wie shit en wie jour daardoor, jetzt die 5 of die 6 weken. Maar ja, goed. Of ja, wij het moeten maken. Of zegt Evelien nog wat? Of ik, ja man, ik heb toch even mijn laatste woord houden.
op de dag van de dans zit ik gewoon. Nou, dan wordt het maar even anders. Hoop nog even vrijheid. Dus ik vanzelf het heft toch even in handen moeten pakken en zo. En dan gewoon in. Dus dat was toch netjes in dit kunnen leggen met de stoeien. Dus, ja, voor de rest, ja. Heb ik nog 3 dagen echt te checken. En we doen heel veel plezier. Niet? Samen. En dan horen we het weer allemaal mee. Het is eerst wel, ik heb een goede keuze gemaakt, ik prins en ik minister, maar dat kunnen we toch niet meer veranderen. Oh dan. Jullie verzinnen niet klaar, ik bedoel, wacht even. Ik wil toch nog heel even mededelen ook dat gisteren Toes Dubbelveer zei, want nou dat oud wief Berg en extreem veel nog het gehad bij CV de Laaiers. Hoor ze gistermorgen gelukkig weer terecht, want zeg nu zelf, welke vrouw van die leeftijd zou niet eens een keer flink in de water gelakt willen worden door een stil van zo'n jonge kerels zo. En de kumbut, dat wordt misschien nog wel erger, doordat onze moeilijkmaker Joep op oude wieverbal de jas van de stadsprins heeft metgenomen. Ja Joep, is dit een veel 5 en 6 ook weer truc in het hoes van de prins. En daarom wil ik hier Joep even naar voren halen, op een bijzondere manier te decoreren. Want ik weet zeker dat ze hier in de toekomst gaat aan ons hebben. Dus Joep, aan u. Voor heb ik het veurig. En ik weet dat nogmaals heel zeker, het gaat ganz goed komen in de toekomst. Het is te klein. Is toch gewoon opgelost, Joep, of niet zo? Ik vind het mooi. Ik vind het ook mooi, joh. En dan kent de mensen geen voorrang meer ontstaan met die jassen. Dat is het belangrijkste, dat was eigenlijk de boodschap van de decoratie. Nee, vastelovensvriend, ik heb het uiteraard best wel kort gehouden ook. Ik hoop dat het een beetje kort en krachtig wordt. Uiteraard wens je John en ik, of ja, minister John natuurlijk, u een hele schone vastelovend. Want vergeet niet, vastelovend is voor jong en oud, groot en klein. En vastelovend maakt ze samen en Nederlijn. Allah en dankjewel. Mag die als aanhouden of? Ja? Ja, die vastelovensvriend. Burgemeester had het over zwart zaad. Inderdaad, meer aan de file zit op zwart zaad. En we nodigen dan nog goed om de eerste volgende kascontrole te gaan houden bij onze penningmeester Piet van der Zanden. Piet, bij deze is het geregeld. Jo? Piet zit echt op zwart zaadzakken dus. En ook een aanmelding gekregen voor een prinses in 2017. Dat zijn oude wever, maar daarom kan ik het niet misschien helemaal serieus nemen, maar Nancy en Ingrid hebben zich aangemeld als prinses en minister van 2017. Wij zijn democratisch, we willen het voorleggen in het bestuur. Wie de keus valt, weet ik niet. En ook de wethouders natuurlijk bij deze. De burgemeester heeft het al gezegd, hoe ze Opperbok volgend jaar of dit jaar de slagerverkiezing werd afgesproken, hè. Zeg eens ja. Oud Prins Jan, dat is weer, hè. Ja, ze hebben allemaal ja gezegd. Dus we hebben erbij concurrentie voor de oud-prinsen. En uiteraard wil onze stadprins natuurlijk heel graag een paar uur decoreren als dankjewel voor de inzet voor de vastelavond van afgelopen tijd en van de komende 3 dagen. En als eerste willen we hier natuurlijk naar voren hebben het vaandel van de chutterie als dankjewel naar de chutterie die ons altijd belangeloos begeleiden en de kamerscheut verzorgen bij de Prinsenproclamatie. Buitenmaats voor het vaandel van de chutterie. Kilometer.
van u eens een daverend applaus voor de jongens en de meisjes van de Schutterie. Van de carnaval, maar ik wil ze ook graag hier naar voren hebben. Bianca, kom eens naar voren, want zeker dich hebt de hoesorde verdiend van onze stadprins Jordi de Eerste en minister John. Weer de vele salut. Ja, die burgemeester zijn constant over vrouwenlu. We gaan weer met de vrouwenlu. We hebben nog 2 meisjes die ons altijd met raad en daad bijstaan van de gemeente doet. En ik wil ze hier naar voren hebben. Astrid en Annemie. Kom eens naar voren, Buttemax. Astrid, kom maar vast. Astrid is voor de voorlichting van de gemeente. We hebben veel contact met hen. Het gaat helemaal perfect wat ze voor ons deed. Als dankjewel daarvoor de hoesouder van Jordi en John voor dich. Weer de vierde sleep. We moeten veel regelen met de opperbok van ons zoetsteek. En het gaat helemaal perfect Annemie. En daarvoor natuurlijk als dankjewel de hoesouder van Jordi en John voor dich. Weer te vinden, salut! Last not least. Altijd belangeloos zet er zich in voor de vastenavond. Hij brengt immer een perfect gelezen bier ons, niet alleen bij de evenementen van de Wereld te Vielen, maar ook hier bij de ontvangsten op het gemeentehuis. Maar ik de buurtmars hiervoor hebben voor Lou van Berlo. Kom eens even op de punt, joh. Zet hem maar even op tafel neer. Dennis, dankjewel. Lou, een beetje een man die immer belangeloos voor ons klaar staat. In het Pantheon, op de evenementen, op de zittingen bij ons, maar ook hier op het gemeentehuis. Ik denk dat ze hier wel betaald krijgen, maar bij ons niet, dat wist ze. Dus deze immer voor ons belangeloos, steeds ze klaar om een telefoontje te plegen. En dus is immer, ja, heb ze nooit tegen ons nee gezegd. En uiteraard, als dankjewel daarvoor, zeker voor dich, de hoesouder van Jordi en John, voor dich. Weer te vinden, salut! Dan mag ik nog eens een extra applausje voor onze Lou. En dan denk ik er eens gebeurd. Weg te denken in het vastelovens gebeuren van Valkenberg. Oeze, Ken en Bob. Dankjewel, Joep. Maar veel wou we eigenlijk niks doen, we wouden gewoon weer de microfoon aan hun geven, toch? Bob? Vandaag dus zakelijk te vanaf. De ode aan Valkenberg, opgedragen aan hun 2 jaar voor vandaag. Zingen we lekker met Dood met de Keupra. En hier maar ook met zingen, zeker. Is in Valkenberg, doch aan de deur. Wat dieren wie en weg, is mich zo gelukkig voor. Als ik in Valkenberg, ik verlaten moet, dan denk ik altijd aan dich, ik weet het niet. Mijn hart op verliefd, want dan eerst voel ik als goed mijn Valkenbergs bloed. De watergeur, de landschapsstruik en de bos, het dal en zuid. Waar de negel op de revie, zie mij de grauwe zonneschijn. Waar mijn weg is gestorven, ik mijn eerste liedje zong. Daar leeft langs de heuvelland, mijn Valkenbergs land. Daar is mijn Valkenberg, daar aan de deur. Waar bieren, wien en wijn, ik zo gelukkig ben. Als ik mijn Valkenberg, ik verlaten moet, dan denk ik altijd
aan dich, ich weet het niet, mijn hart klopt voor dich. Want dan eerst voel ik pas op in Valkenbergsbloed. Ich denk an dich, wo ich auch wohn. Ich seh de Tore für mich stehen, bevor der Bruch der Harmonie, die Meiden an die Schöpferie, der Kleine Sand, der Gartenwald, die kommt mich zusammen overal. An dich hör ich mein Herz verbannt, in Valkenbergsland. Ist mein Valkenberg, dort an der Höhe. What wie an der ich mich so glücklich fühl. Als ich mein Valkenberg dich verlassen muss, dann denk ich altijd an dich. Ich weet es nicht. Mijn hart klopt voor dich, want dan eerst voel ik pas goed mijn Valkenbergsbloed. Ja, die vastelovensvreugd. Uiteraard twee jongens die niet weg te denken zijn in het vastelovensgebeuren van Valkenberg. Ook in de organisatie zitten van een geweldig Alwieverbal wat we gehad hebben. En uiteraard gaan we nog een keer horen. Maar eerst van u, van de Zaalhoed, een daverend applaus voor Ken en Bob. Dank u wel, jullie. Dank u. En we gaan nog gaan deuren. Eine Hut Limburg, gebe ich her. Schöpferie, wo sind sie? Die Stunde achteran. Die sind noch mal Schöpferie. Wetzen alle, hoppa! Hop, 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 hop. Heivanus, der ist nur jede Schöpferie. Wo ist hij? Sie, wenn die sagt, dann kommt doch noch erzählig wie. Der erste steht da op de Vogel, war ich in het Bad. War een nieuwe koning, want de Vogel, der kwam af. Ze hongeren met zilver, en dat was een schoon moment. Hij wie op de schouwers ging toen zong de ganze Land. Hey! Ja, dat is echt eine und Limpe, das ist es so an sein Gesicht. Ja, das ist echt eine und Limpe, der liegt jetzt einer all auf mich. Ja, das ist echt eine und Limpe, der ist geboren mit Spaß und der Musik. Wat dat gewil van ons een eigen muziek het zelf, dan maken we zo sorry. Schöpferie, applausje! Hutsen. Oh, dat is de volgende. Ik gevoel de carnaval wordt hij jongens gemeld. De president heeft de toen er juist van opgesteld. De zonden onbekende en de is maske af. Het wordt nog echt de hij van ons, de rinkeliek aan. Ze koffelen de scepter, ja dat was een schoon moment. Hij ging weer op de schouwers en toen zong de ganze tent. Ja, dat is echt eine und Limpe, das ist es so an sein Gesicht. Ja, das ist echt eine und Limpe, der ist jetzt einen Augenblick. Ja, das ist echt eine und Limpe, der ist geboren, der Spaß an der Musik. Wat dat gevoel van ons wil eigen. Nu zeg het zelf, dat maakt ons toch sorry. Ja, ja, ik wil dich niet erzählen, de koning als de lief. Dat zeg ik iedere burger als ik in de spiegel kiek. Ja, dat is echt eine und Limpe, das ist es so an sie. Ja, dat is echt eine
en de muziek. Want dat gehul van ons geen einde. Doe zing je zelf, dan maak je toch zo niet. Vastenavond samen. Goed, andere rol, Joep. Kom hier mee. Wat gaan we nog doen vandaag? Joep, bok voor. Dat nog het. En zeker, ten jong, mogen we weer als Wereld de Vule zeker niet vergeten. Verzorgt de komende dagen de optochten in Valkenberg. Ondersteuning van de optochtcommissaris. Hij doet de marathon helemaal perfect in orde maken. Willem hier naar voren met de muziekmars. Oeze François. Ja, François. Heel de media hadden maar over slecht weer, over regen, storm. Maar dat heeft me gezegd, jong, dat komt allemaal in orde. Kijk maar eens naar buiten, de zon schijnt, vandaag komt het sowieso goed. En morgen gaat ook alles gewoon door. Hè? Morgen hebben we geen probleem. Kijk, dat bedoel ik nou. Dat is nou een optochtcommissaris. En dinsdag? Dinsdag? Dat is service, dat komt altijd goed. Dat kunnen we altijd goed. François, doe deze ontzettend veel werk achter de schermen voor de Wereld de Vule. Je bent oud-minister, je bent oud-prins en bij de ministersociëteit. Je bent ook nog een beetje lid van de Raad van Elf, vind ik. Je hebt het kostuum nog immer, je hebt de patch nog immer. Je blijft ons immer ondersteunen, met de optochten zeker, en ook met ons marathon. En daarvoor natuurlijk, als dankjewel, een duidelijk applaus voor onze François. En als dankjewel natuurlijk de hoeshoorder van Jongen en John Guldi. Wereld de Vule, salut. François, nogmaals dankjewel namens al die vastelovensgekken. En we rekenen erop dat gewoon alles morgen en overmorgen gewoon doorgeeft. Vandaag, ja, 2 uur, zo is dat, jong. En wie Bob net al zei, we gaan dus de bok voeren samen met ons schutterie. De bok in het Handelpark. Want dat moet 3 dagen alleen blijven staan. Er wordt niemand naar gekeken naar hem. Maar weer gaan dat doen, even de bok voeren. En daarna gooien we ons in het vastelavondsgebeuren. Mag ik Bob bedanken voor de moelenmaker hier als moelenmaker van de gemeente Valkenburg. Ik wou niet graag decoreren, maar dat hebben ze al. Ja, zeg het maar. Dankjewel, Joep. Geer, bedankt namens de gemeente Valkenburg en de Geul dat je hier aanwezig wordt. Dat was het enige wat ik nog wou zeggen. En om 11:03 begint de optocht. 11:03. 11:03, goed zo. En ik heb juist ook gehoord dat de optocht, als er niet doorgaat, kan van de Polt vermogen. En van de rondjes lopen. Dus die optocht gaat helemaal door. Goed zo, dankjewel.